Ljouwert had een heel soort wetter, maar net alle plakken binnen even toegankelijk en dat maakt oors. Het idee is dat wij in Leeuwarden al een heel mooi waterfront hebben. Denk aan de Prinsentuin, Museumhaven, de middeleeuwse grachten. Maar dat we het kunnen verbeteren op het gebied van toegankelijkheid, bekendheid en ook de verbinding tussen wal en water. De oude gevangenis Blokjes Poitte is een van die plakken onder het wetter die nou net toegankelijk is. De bedoeling is dat aan de zijkant en achterkant aanzes een steiger en terrassen komen. Vlakbij Friesland Campina, bij het karakteristieke buurtje Schilkampen, moet een teruggang komen van het Vliert naar het Nije Kanaal. Daardoor kunnen mensen volle makkelijker de stad en recreatiegebied Griene Stier in. En er binnen plan voor een strand achter het gebouw van de Ljouwerte Kranten. Ik ben zelf al jaren een grote fan van de stadstranden in Amsterdam. Daar is dat fenomeen al wat langer bekend. Daar binnen inmiddels een stuk of 10 stadstranden. Berlijn heeft er bijvoorbeeld wel 30. En dat zijn al leuke hoekjes met water, weet je, wat met water zitten zien. Wat bootje varen soms. Maar daar ben ik plakken. Daar kun je helemaal net in het water. Zoals in Parijs, aan de Seine. Maar daar heb je wel leuk de stroom-sfeer aan de boulevard. En dat inspireerde mij. En ik vond dat Ljouwert ook zo'n stadstrand hebben moest. Ljouwert krijgt op dit stuit elke keer bezitten van zo'n 24 cruiseskippen. Een absolute groeimerk. Maar de kaarten, zoals bij de Sneker Trekvaart, binnen volslijn ongeschikt. Ook dat zal verbeteren worden met stijgers en meer pijlen. En zo zit Ljouwert richting culturele haardstad 2018 stadig gewoon de poorten iepen. De doelstelling van het plan Waterfront Leeuwarden is de besteding aan de wal te verhogen. Dus wij hopen meer toeristen en bezoekers te trekken die langer blijven en meer geld spenderen in Leeuwarden.